Buiten is het natuurlijk nog helemaal niks met de bloemen. Maar in de kassen is niet alleen de temperatuur verrukkelijk. Daar zijn bovendien alle omstandigheden zo ideaal dat tulpen bijvoorbeeld alweer bij massa's geleverd kunnen worden. In dit bedrijf in de Bollenstreek worden de tulpen, nadat ze uit de grond zijn gehaald, van de bol ontdaan en vervolgens in bosjes samengevoegd. De bloemen worden nu in plastic zakjes gedaan. En dan begint er iets geheel nieuws. De plastic zakken met bloemen komen bij meisjes die een apparaat bedienen dat de zakjes sluit nadat ze eerst zijn opgeblazen met lucht onder toevoeging van een beetje extra zuurstof. In deze luchtdichte verpakking vol lucht blijven de bloemen langer vers. Via een lopende band gaan de zakjes naar de expeditieafdeling die zorgt voor de levering aan supermarkten. Winkelende huisvrouwen vinden nu ook de bloemen zo voor het grijpen en komen makkelijk op het idee die fleur mee naar huis te nemen.